Guten Tag. Hat Sie gute Reise hierhin? Ja. Ja? Okay, schön. Danke. Waren Sie öfter bij ons? Zo word je als Duitser ontvangen bij Bungalowpark Beach Resort in Makkum. Zo'n 70% van de bezoekers komt uit Duitsland. Zo'n mooie strandvilla kost het in het heegseizoen meer dan 1200 euro in de week. Dus dan kun je wel nagaan hoe belangrijk de Duitser is voor het toerisme aan de IJsselmeerkust. Ik denk voor de economie heel erg belangrijk. Kijk je om je heen naar de bekende watersportplaatsen. In de zomermaanden, de jachthavens, de campings. Als je dan ziet hoeveel Duitse gasten daar zijn. Ik moet er niet aan denken als ze weg zouden blijven. En hoeveel levert het op? Te weinig. Altijd te weinig. De totale omzet in de Frieske recreatiesector is in het jaar €1 miljard. En de Duitsers helpen er flink om mee dat geld op het kleed te krijgen. Komfortable Häuser und viel Ruhe. Wir haben Spaß am Bootfahren, am Radfahren. Het is nou ik in Duitsland nog geen peerskevakantie, maar de komende weken komen er kloften Duitsers naar dit park toe. 160 boekings voor Takkum Weekend. Ja, wir haben Elektrobooten zu mieten, Wasserrädern, Fahrräder und Go-Karts. Haben wir alles zu leihen. En wat is dat schönste hier? Was ist das Schönste? Na, das ist die Locatie, ne? Das ist sehr schön hier am IJsselmeer. Je redde je dus gauw als je Duits praten matte met je gasten. Vooral als je bedrijf er zo goed op draait. Maar Duits praten is één ding, Duits schreeuwen is twee. Omdat we steeds meer online doen, hè, en Duitsers oriënteren zich ook heel veel online, is het gewoon heel belangrijk dat je ook goed Duits kunt schrijven. En dan kennen we natuurlijk de naamvallen en alle hoofdletters. En dat is gewoon heel erg lastig. Aan de linkerzijde door die schranken. Dan gaan Sie geradeaus. Dus jouw zin is er vol Duits kiezen op squallen? Ja, absoluut. Zeker in deze regio zou ik kiezen voor Duits. Heb ik ook gedaan. Heeft mij zeker geen windeieren gelegd.